Ik heb net contact gehad met onze voorzitter van de OBS. Het is zo dat we dus vanaf 20 januari een verhoging van de benzine, de kostprijs van de benzine die verhoogd is geworden, dat we dus die suppletie zouden krijgen van onderwijs, die reeds is gemaakt, is ook al opgestuurd, heb ik het vernomen heb, naar de betaaldienst. Dat nog steeds niet gestort is tot eind maart, dus de verwerking van 20 januari tot en met eind maart. En een reguliere betaling van de maand april. Mijn voorzitter ik heb kennis gedragen via mijn voorzitter, dat wanneer zulks dus zich voordoet, dat de bushouders dus hun geld niet kunnen ontvangen, dat het een probleem wordt om maandag eigenlijk te beginnen. Want we hebben kosten en u weet, als de kosten niet betaald zijn bij de leverancier van de diesel bijvoorbeeld, of in eerste instantie, dan gaan de bussen in de garage blijven. Want de mensen hebben hun kosten te doen. En ik neem aan dat de minister ook degelijk weet dat er kosten gemaakt zijn. Dat we dus het werk hebben gedaan, we hebben gepresteerd en dat we niet vergoed zijn geworden van onze diensten. U rijdt schoolkinderen en leerkrachten. Met hoeveel hebben jullie hier al een keer vergaderd om te zeggen van hey, we gaan massaal niet rijden? Nou, iedereen wacht op het seintje uit Paramaribo, want onze voorzitter is in Paramaribo, meneer Kenneth Themen. En meneer Oemrouw is ook een van de woordvoerders. Ik ben lid van de OBS en ik word ook als contactpersoon gezien door meneer Themen. En ik ga later op de dag bellen met mijn collega om van gedachten te wisselen wat we gaan doen. En als ons bestuur ons de mandaat geeft om in de garage te blijven, niet dat we dus willen staken, maar dat overmachtssituaties zich weer zullen gaan voordoen, dan is het dan lastig om te zeggen van we gaan beginnen en de regering weer zo last te bieden om ons weer later uit te betalen. Want als we de middelen niet krijgen om onze mensen te betalen die waarvoor zij hun dienst hebben geleverd. En wij op onze beurt onze dienst willen leveren, waarbij wij dus verplichtingen hebben jegens één component, de dieselprijs die we moeten betalen. En dat we geen geld hebben om dat te doen, dan gaan we geen diesel krijgen, dus dan kunnen de bussen dan ook niet rijden. We willen dat niet doen. Ik heb ook kinderen die naar school gaan. We willen niemand duperen. We willen geen ouders duperen. We willen geen kinderen duperen. Ja? Want men zegt de jeugd is de toekomst van morgen. Maar het probleem ligt bij het beleid. Wat is eigenlijk scheef aan het beleid? Ik bedoel, zijn ministers, er zijn andere mensen die prioriteit genieten wat betaling betreft. Maar we zijn ook mensen toch? We leveren ook onze diensten. We zijn op tijd. We gaan zeggen, omdat we niet eens rijden. We rijden. Maar we verwachten dat, omdat de regering andere dingen heeft te doen, dat we niet misschien voor eind van de maand kunnen ontvangen, maar tenminste de eerste week van de volgende maand onze gelden zien op onze rekening. Zodat we onze dingen kunnen doen. De bussen moeten bedrijfszeker gehouden worden. Maar als je je geld niet op tijd krijgt, dan ga je weer horen van een bus daar kapot, een bus hier kapot. Maar dat is niet onze schuld, dat is de schuld van het beleid dat gevoerd wordt. Ik wil even terugvallen. De frontregering had ook zijn periode. Wij werden betaald, maar niet na de 10e van de maand. Want we waren verzekerd van 7e, 8e moet niet stort. We kunnen de bussen weer uit de garage halen. We kunnen onze diensten zo goed als mogelijk verrichten zonder dat je een probleem hebt. Maar als je nu na de 15e ontvangt, heb je bankkosten. Je wilt je bedrijf gezond houden, je wilt je bedrijf in toom houden, toch? Je neemt een lening, je gaat je bus overspuiten, je gaat de bekleding vernieuwen, je gaat alles doen om een zo goed mogelijk jaar te hebben voor de leerlingen met je bedrijf. En als je dus de middelen later krijgt, dan heb je ook later onderhoud. En later onderhoud betekent dat die bus achteruit gaat. De condities gaan achteruit. En vanaf het aantreden van deze regering hebben we dit probleem gehad. En ik vind het niet leuk om het steeds weer te zeggen via de media van wat gebeurt er eigenlijk? Is er geen geld? Is er geld? Wat gebeurt er? Moeten we weer als een stiefkind behandeld worden terwijl we onze productie al hebben geleverd? Ik denk dat men aan die punten moet gaan kijken.